Wij stellen je voor Epke Zonderland. De Olympisch kampioen is er dit jaar weer bij voor de derde keer op de Olympische Spelen. De eerste keer in Beijing wie een fiasco. Een Cassina, een dubbele salto gestrekt met hele draai. Ja, goed! Hey, kom op, kom op! Nu komt de Kovacs, dubbel salto gehurkt. Goed en gelijk dubbel salto. Nee, kom op, jongen. Nee. Nee, hij maakt niet de combinatie, hij doet een extra dubbel salto. En ligt ernaast. En dan valt het stil. In Londen wie hij best succesvol klimmen was in ze. Daar is de eerste. En de tweede. En de derde. Jawel! En het is alles beslissend. Nu de afsprong. De afsprong. Dubbel salto. De Flying Dutchman. En hij staat. Ik sta. Het is ongelooflijk trots. En ik dit hier binnen de kansen op een medaille. Epke Zonderland waren on voltige en bregen. Maar toch een blessure aan de vinger. Wordt het nou alleenig rekstok. En dan zou ik wat lijst van mijn hand. Is dat op dit moment de enige klacht die hast? Op dit moment wel. Alleen natuurlijk op de achtergrond speelt nog wel mijn gezondheid, dat is het belangrijkste. En ja, dat is zo gevoelig. Als ik nou een vakantie opbrenn, dan slaat het vaak toch wel mijn hol. Dus ja, dan heb ik misschien weer een paar weken les van mijn hollen. En dat is toch wel iets wat fysiek wel in de wijs zit. Ja, die fitheid gaat meteen achteruit, krijgt minder belast in de training. Dus dat is zo heel vervelend wezen. Dus uiteindelijk vind ik dat een groter iets is, maar wat mij speelt dan mijn hand. Door die blessures is Epke net de favoriet. Fabian Hambugen, de Duitser, en de Japaner Uchimura binnen dat misschien wel wat meer. En er binnen nog meer concurrenten. Nou ja, er zit nog een Japaner bij, Tanaka. China weet ik net. Dus samen kennen dat er eigenlijk geen concurrent van China komt. Terwijl de vorige keer nummer 3 en 4 weer. Maar dat is even afwachten wie er in het team zit. En dan is natuurlijk Brett Schneider uit Duitsland. Dat zal een grote concurrent wezen. Dus, nou ja, en Durlo natuurlijk. Dat is, als het zeker top 8 is, dan moest Durlo ik zeker meenemen. Willen je meer weten van Epke Zonderland? Scootjesielen of vierleppen? Rio of Londen? Studeren of tunje? Arts of tunner? Ja, die is heel lastig. Sorry. En jere wat hij kiest, zoek dan op www.omroepfriesland.nl.